Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat vissers boos zijn over militaire acties. We werden vanochtend door vissers die meestal actief zijn bij Santa Cruz op de hoogte ervan gesteld dat ze 's ochtends vroeg werden geconfronteerd met militaire actie. Schietpartijen tussen militairen. Het is onderdeel van een grote oefening tussen militairen uit Curaçao en Aruba. Maar de vissers waren er niet van op de hoogte en schrokken er ook van. U ziet de beelden en we hebben contact opgenomen met Defensie. Die laat weten dat er in verband met deze oefeningen een persbericht was verstuurd. Maar dat er geen bijzonder specifiek contact is geweest met de vissers van Santa Cruz. Dat is normaal wel het geval als het gaat om militaire oefeningen bij Wakawa. Zo laat Defensie weten, maar in dit geval was dat niet gebeurd. Controle op garages gaat door. De Extra heeft er aandacht voor, omdat er verschillende controles zijn uitgevoerd bij mensen die vaak illegale garages op Curaçao hebben. Het gaat dan om garages die soms op overheidsterrein zijn opgericht, garages zonder administratie. En in één geval bij een controle bleek dat de garage was gebouwd op overheidsterrein en de garagehouder in een auto woonde. Dus die woonde niet eens in een huis of in de garage zelf, maar woonde in de auto. De controles maken deel uit van de structurele aanpak tegen ondermijning en wanorde op Curaçao. En ze zullen ook verder worden doorgezet en er zijn verschillende waarschuwingen gegeven. Wegen afgezet voor programma VVRP. We hadden het er gisteren over dat er een aankondiging was geweest door het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning dat sommige wegen op Curaçao dinsdagavond tussen 8 en 10 zouden worden afgezet. Er stonden al verschillende afzettingen klaar en nu blijkt dat dat te maken heeft met opnames van het programma van VVRP, VVRP-AW. Dat ging gepaard met artiesten en muziek, veel verlichting en een feestelijke, maar, zo schrijft de krant, veilige sfeer. Dat was een trailer waar een programma werd opgenomen op de wegen van Curaçao en daarom moesten sommige wegen worden afgesloten. Het programma zelf zal binnenkort te zien zijn op televisie en via sociale media. Volgens Caixa en CRA zijn er 6000 extra mensen nodig. De organisaties Caixa en CRA, dat is de organisatie voor kleine bedrijven in de toerismesector en de organisatie voor restaurants, die doen een dringend beroep aan minister-president Gilmar Pisas voor de knelpunten die er momenteel zijn in de bouwsector, horeca en hotelsector. Er zijn volgens de beide organisaties in de komende jaren tot wel 6000 arbeidskrachten nodig. Eerder luidde Tjata ook al de noodklok en die gaf aan dat er 2000 tot 3000 mensen nodig zijn. Veel mensen in de horecasector, maar volgens Caixa en CRA is het probleem nog veel groter en moet er echt daadwerkelijk worden gewerkt aan veel meer arbeidskrachten om de bloeiende toerismesector verder te kunnen laten bloeien. Onderzoek naar standpunt IPCO, daar schrijft de Extra vandaag over. De voorzitter van het Curaçaose parlement, Virginio Braunbil, zal op 30 juni deelnemen aan een tripartite ontmoeting tussen de voorzitters van de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En dan zal er ook gesproken worden over de geplande IPCO, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. Die staat gepland van 26 tot 29 september in Nederland, maar zoals bekend is de regering gevallen en komt er 29 oktober verkiezingen voor een nieuw parlement. Dus het is de vraag of het relevant is om nu naar Nederland te vliegen om te overleggen met mensen die binnenkort opnieuw weg moeten. Of misschien blijven ze wel zitten, maar er komt een nieuw parlement. Daarom wil Braunbil eerst weten wat de andere landen in het Caribisch gebied, Aruba en Sint Maarten, hierover vinden. Flo benadrukt 15% korting op de eerste factuur. Dat was al aangegeven zondag toen de grote internetstoring verholpen was. Maar nu heeft Flo ook daadwerkelijk laten weten dat iedereen die last heeft gehad van het uitvallen van internet bij de eerstkomende rekening 15% korting krijgt. Dat gebeurt automatisch en dat is vergelijkbaar met 5 werkdagen.
Flo laat precies weten wat zich heeft voorgedaan en ook dat het duurde van zaterdag 2 uur tot zondag ongeveer 11 uur. En ze vinden het vooral heel erg vervelend wat er is gebeurd. En er is een volledige interne evaluatie van het incident begonnen, zodat dit niet nog een keer kan gebeuren, aldus Flo. Centrale Bank verhoogt grensbedrag. Dat heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten gisteren laten weten, dat ze per direct haar omwisselprocedure van de Antilliaanse gulden naar de Caribische gulden hebben aangepast. Er was een maximaal bedrag van 2.500 gulden voor een eenmalige vrije inloop en die is verhoogd naar 20.000 gulden. Dus als u tot een bedrag van 20.000 gulden wil omwisselen, dan hoeft u daar geen speciale afspraak voor te maken. Kunt u gewoon binnenlopen. Bedragen meer dan 20.000, daarvoor moet wel een afspraak worden gemaakt. En er moet ook documentatie worden overhandigd over de herkomst van de gelden. De zogenaamde source of funds. Dit waren de belangrijkste 7 berichten. Wij gaan nu even naar een break en zijn dadelijk terug met nog meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar vond gisteren de begrafenis plaats van de 15-jarige Claissenou Damoukase. Hij is doodgeschoten op zondagochtend 8 juli op Bonaire. En gisteren werd hij begraven en er waren van tevoren veiligheidsmaatregelen genomen. Onder meer de mogelijkheid tot preventief fouilleren. Op Bonaire wil men zeker weten dat er geen nieuwe geweldsincidenten ontstaan. Maar de begrafenis is ongestoord verlopen. Er waren veel leeftijdgenoten en mensen die Claissenou kenden aanwezig om afscheid te nemen voor de laatste keer. De maatregelen die dus waren ingesteld, onder meer om preventief te fouilleren, hoefden niet uitgevoerd te worden. En dan voetbal. Curaçao heeft de eerste wedstrijd in de Gold Cup 2025 in Amerika gespeeld en dat eindigde 0-0 tegen El Salvador. Het was geen wedstrijd met veel kansen. Curaçao had 1 schot op doel, El Salvador 3. In voorgaande ontmoetingen verloor Curaçao meerdere keren van El Salvador of speelde gelijk. Dus deze gelijkspel lag in de lijn der verwachtingen. Nu moet Curaçao tegen Canada en daarna nog tegen Honduras in de poolfase van de Gold Cup. En dan gaan we naar Mouriat de Bruin. Hij is directeur van het Curaçaose Toerismebureau. We hadden het er net al over dat Chata een oproep heeft gedaan voor meer arbeidskrachten in de toerismesector. Dat is heel noodzakelijk om het toerisme te laten blijven groeien. En collega Gino Bernardina had deze week een interview met Mouriat de Bruin en hij sprak hem ook hierover. U zult later het hele interview van Gino Bernardina met Mouriat de Bruin in het Papiermens nog op de sociale media tegenkomen. Maar hier in het kort, in het Nederlands, gaat Mouriat de Bruin in op de situatie van het gebrek aan arbeidskrachten in de toerismesector. Meneer de Bruin, de Belangenvereniging voor de horecasector heeft onlangs een roep gedaan. Flexibilisering van de markt, arbeidsmarkt.
Ze hebben personeel nodig en ze willen dat het makkelijker wordt, dat er dan personeel van buiten wordt gebracht, zodat er de vacatures kunnen worden opgevuld in de sector. CTB als bureau die ook de overheid adviseert. Hoe kijkt u eraan? We kijken er ook positief naar, want natuurlijk, we hebben een tekort aan mensen. En dat is te zien, dat is te voelen. Niet alleen maar in de zeg maar, hospitality en tourism sector, dus de toeristische sector, maar ook in de bouwsector. Dus op een bepaald moment moet je, om deze kamers die erbij zullen komen volgend jaar, goed te bemannen, moet je meer mensen nodig hebben. En natuurlijk, eigenlijk vanuit de Curaçao zelf, hebben we best wel veel acties gedaan in de afgelopen 2,5 jaar. Dus een her- en bijscholingstraject hebben we gedaan, waar wij 800 mensen hebben ingeschreven, waarvan 500 zoveel mensen hebben zeg maar, gereageerd en de trainingen hebben gedaan. Waarvan 85% nu al actief in de horeca en in de hotelsector werkt, maar het is niet genoeg. Dus je hebt wel mensen nodig wanneer de nieuwe hotels open gaan volgend jaar, om zeg maar niet alleen maar de hotels, maar ook de restaurants die bij komen te bemannen. Dus wij denken ook dat een bepaald moment moet komen naar een flexibilisering van onze arbeidsmarkt, dat wij toch meer mensen kunnen krijgen om hier te kunnen werken. En van hoeveel mensen praten we? Je zei al 800 mensen hebben het traject doorlopen, maar hoeveel hebben we eigenlijk nodig in de komende jaren? In volgend jaar hebben we om en nabij 1000 kamers die erbij komen. Dus als je alleen maar 1 persoon telt per kamer, zie je al dat je om en nabij rond de 1000 man nodig hebt om zeg maar, de sector te bemannen eigenlijk. En goed te bemannen. Want het is niet alleen maar bemannen, maar op een kwalitatief hoog niveau te bemannen. Want dat willen wij. We willen niet alleen maar mensen die gewoon normaal in de sector werken, maar we moeten mensen die een goede kwaliteit kunnen aanbieden. Want dat betekent ook wat wij als toeristenbureau daar naar buiten zeg maar onze marketingactiviteit doen. Dat je hier kan komen voor een leuke tijd, maar ook kwalitatief geserveerd wordt en kwalitatief product kan krijgen. Dus het is niet alleen maar kwantiteit, maar ook kwaliteit. En daar hoort ook communicatieve vaardigheden bij. Natuurlijk. Ja. En CTB heeft of zal ook een advies doen toekomen aan de overheid hierover, hoe zij er ook over nadenken? Ja, natuurlijk. Onze relatie met de overheid is natuurlijk heel nauw, dus we praten echt veel met elkaar over van alles en nog wat, alle uitdagingen die we hebben voor onze industrie en onze sector. En deze is ook een aandachtspunt die we hebben met onze overheid. Want volgens de laatste cijfers, de sector blijft groeien, hè? Ja, we zijn hartstikke blij. We hebben een goede kwartaal gezien. Het eerste kwartaal was echt mooi. Afgelopen mei al een rustige maand, zeg maar, als je kijkt naar de seasonality, is altijd een rustige maand, maar we zien wel een rustige maand, maar met een groei in vergelijking met vorig jaar. Dus ja, we zijn blij met de ontwikkelingen op het gebied, blij met het aantal toeristen die komen. En ja, we zien gewoon dat wij dit jaar onze targets kunnen behalen. En ja, daarvoor werken we ook dag en nacht voor. Dus dat is eigenlijk wat wij voor werken. Dank u wel. Dank u wel. En dan gaan we voor internationaal nieuws naar Mexico, want we zitten in het orkaanseizoen. En de tropische storm Erik is een van de eerste grote stormen. Nog geen orkaan, gelukkig. Maar de politie van Acapulco die ging gisteren al de stranden op om mensen te waarschuwen voor de tropische storm Erik. Deze nadert de Pacifische kust van Mexico en zal deze week waarschijnlijk aan kracht winnen tot een orkaan. En met mogelijk levensbedreigende zware regenval in de komende dagen. Erik is nu nog kracht aan het inwinnen, maar de politie wil dan in ieder geval iedereen op de stranden laten weten dat er een tropische storm aankomt. Er bestaat een mogelijkheid dat de storm zich ontwikkelt tot een categorie 2 orkaan. En dat betekent heel veel gevaarlijke wind. Mexico, net zoals heel veel andere landen hier in het Caribisch gebied, krijgt elk jaar te maken met zware stormen, meestal tussen mei en november. Officieel begint het in juni. En mensen worden alvast gewaarschuwd. Wij waarschuwen ook als er iets groots gebeurt, want we houden al het nieuws hier in de gaten. Doen we morgen weer. Ik ben er dan weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.